Het is een spannende dag voor de bewoners op Tepu, een Inheemsdorp dicht bij de grens met Brazilië. Vanaf vandaag zal er 24 uur per dag stroom beschikbaar zijn. Niet van een dieselmotor, maar van zonnepanelen. Thomas Jacobo en Iwan Misika wonen en werken in het dorp. Thomas werkt als bestuursopzichter en Iwan is leerkracht op een school. Zij zien met de komst van 24 uur stroom veel ontwikkelingsmogelijkheden voor het dorp. Wafi stroom dan breedte zijde no of ontwikkeling dati. No uabi belangrijk voor corruptie, voor leesboeken en ook patiënten, zuster voor in een kliniek en of niet bon voor ACT kan je pinanga dit project dan morgen gevaarlijk. Mijn leerkrachten voor het Tepu, voor de kinderen, voor gildes. En mijn breedte voor de stroom, ook is de stroom nodig. Alang we de na dungru, in a dungru ting. No mi penia stroom, skorokin deri, leesi buku, bakana netiuru, posis ribi. Maar mijn breedte asan di situ, sami abimeti, dan mo poti inafritset kinso. Baka moro lekwanyari uknapja fu officieel tap one project en eigenlijk op een nieuwe fase voor Tepu. Het hebben van elektriciteit eenmaal 24 uur betekent heel veel voor de mensen hier. Business opportunity definitely, maar kleine eenvoudige zaken als het hebben van koud water. De mensen hier zijn niet geïsoleerd, die blijven reizen en zijn regelmatig in Paramaribo. Dus hebben van vergelijkbare luxe artikelen wordt nu toch wel belangrijk voor de mensen. Het kunnen studeren van kinderen iets later dan zij normaliter gewend zijn als er geen brandstof is natuurlijk een belangrijke. Maar ik zou zeggen ook voor de medische zorg hier betekent het dat je gekoelde zaken kunt hebben. Het hebben van de mogelijkheid om kleine verwerkingsapparaten te hebben, machientjes, voor inkomsten genererende activiteiten. Ik denk maar aan een kleine chopper om pepertjes te choppen. U heeft daarnet gezien het peperhuis waar we u hebben gebracht. Dat werd allemaal met een koffiemolen gedaan. Een stukje verlichting van de arbeid, maar ook opslagfaciliteiten verruimen. Dus voor de business zie ik vrijwel mogelijkheden groeien met de dag. Het zonnepanelenproject is mogelijk gemaakt door de United Nations Development Program, UNDP, en de Japanse ambassade. Zij zijn grote voorstanders van het gebruik van groene energie. We recognize that with the increasing emissions of of greenhouse gas emissions through the use of fossil fuels, we have to reduce on the use of petroleum and diesel. And the generators here, they use petroleum, they use diesel. It is not an efficient way of even getting the fuel to Tepu. It is harmful to the environment. It creates a noise pollution because you have the generator running while the kids are trying to use the electricity to study. So there were a number of factors that just simply did not make the use of fossil fuels the best way forward for a village like this. And therefore, with the existing capacity in the village, with the partnership with ACT, and with the UN and UNDP's commitment towards reducing the use of fossil fuels as a means of reducing greenhouse gas emissions, this just became a perfect opportunity for us to partner with all those that we're partnered with to see this project to this stage today. I'm sure we are already benefiting from this project because, or perhaps the first time in a long time, the village is able to have electricity without... UNDP-vertegenwoordiger Alexis Armstrong is verheugd over dit project. Niet alleen vanwege de energievoorziening voor het dorp, maar ook omdat hiermee meteen meerdere Sustainable Development Goals worden gerealiseerd.
There is a sustainable development goal that deals with clean energy, and that's the goal that we're primarily addressing. However, the main theme of the 2030 development agenda, which is the SDG agenda, is leave no one behind. And how best to ensure that you leave no one behind, but to find a community of indigenous people, pretty much right in the center of the Amazon forest, that has traditionally been left behind. The schools are not as good as the schools in Paramaribo. The health system is not as good as the health system in Paramaribo. The energy supply is not as good as the energy supply in Paramaribo and on the coast. And therefore, one can argue that they have not necessarily been enjoying the benefits of development in the way that coastal communities have. So the effort in leaving no one behind also created the basis for us to have this intervention in such a remote community, literally in the middle of the Amazon. De overheid heeft ook een bijdrage geleverd aan de realisatie van het Groene Energieproject. De dienst elektrificatievoorziening van het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen heeft ook een bijdrage kunnen leveren aan de installatie van de zonnepanelen. Eerste plaats de scholing, basisontwikkeling en de behoefte aan gelijk Paramaribo informaties te kunnen hebben op televisie, radio's. Is ontwikkeling. Kijk, bij eenmaal 24 uur komen automatische ontwikkelingen. Hè? Interdata, het bedrijf die de zonnepanelen heeft geïnstalleerd, heeft erop toegezien dat elke woning is aangesloten op het netwerk. Het systeem hier is een systeem die heeft 75 panelen, gegroepeerd in clusters van 15 panelen in één groep, dus 5 groepen. En dat is dan gebracht via charge controllers naar een centrale samenstelling naar die accu's toe. En dan natuurlijk dat is aangesloten op 3 5,5 kilowatt inverters. Dus zo'n 15, 16 kVA systeem. De hele dorp heeft al een gridnetwerk. Dat is de DIV heeft dat geïnstalleerd al jaren. En dat is een aggregaat hier. Dus we hebben het systeem ook samen met de aggregaat aangesloten als een hybride systeem. Dus mocht het zijn dat de accu's te laag komen te staan, de voltage, wat tot nu toe niet is gebeurd, maar mocht dat gebeuren, dan start de generator automatisch en dit vult die accu's aan tot een bepaalde voltage, zodat ze niet te laag worden ontladen. Nu Pelelu Tepu beschikt over elektriciteit, zal met het Amazon Conservation Team gewerkt worden aan schoon drinkwater voor de bewoners van het dorp. Tepu heeft op diverse momenten aangegeven welke richting ze uit willen met hun dorp. Met het verzoek voor elektrificatie is het verzoek gekomen om drinkwatervoorziening aan te pakken. Vandaag zijn we in een gelukkige omstandigheid dat we een MOU hebben getekend met de medische zending als start zijn voor het drinkwaterproject. Maar Tepu's grootste wens is in feite een inkomstenbron hier te helpen ontwikkelen, zodat de mensen vergelijkbaar met Alalapado behoorlijke stijging hebben in hun maandelijks inkomen. In dat kader zijn we bezig als ACT te inventariseren welke resources er voorkomen in het gebied. Dus dat is vrij vroeg om iets concreters over te zeggen. Het zonnepanelenproject heeft $350.000 gekost en moet de dorpelingen nog heel lang van stroom voorzien. Er zijn 88 huishoudens aangesloten op het groene elektriciteitsnet.